Dames en heren, als u afvraagt hier al die mooie foto's toch altijd maakt die op Facebook zijn, dat is van Xanne. Even een applausje voor haar werk. Ook een kunstenaar. En gauw weg is ze weer. Want voor een fotograaf houdt ze wel bar weinig voor in de picture staan. Zijn er trouwens mensen bij die zeggen, nou, ik heb best redelijk verstand van klassieke muziek, ik weet er best wat van. Oké. Maar dat durft u niet meer te zeggen natuurlijk. Hè? Maar we gaan zo even een quizje doen, dus spuit de oren vast uit. U mag trouwens gewoon drinken houden, hoor. Ook tijdens de uitvoeringen, als u maar een beetje fatsoenlijk zachtjes daarheen loopt en niet overal tegen aanbotsen en heel hard schreeuwt bij de bank. Dan vinden wij dat goed. Kijk, de meneer geniet nu al van zijn wijntje en straks de muziek erbij, toch? Ik bedoel maar even. Eén minuutje gaan we live. Doet u dus nog wat zo'n drankje op. Hou dan gauw wat. Tijdens de optredens verkopen we geen thee. Want een theeapparaat doet namelijk... Dus helaas voor de theedrinkers geen thee. Ijsthee misschien, maar geen warme thee. En liever ook geen espresso. Het apparaat doet ongeveer hetzelfde. De muziek mag uit, Ruben. Ruben. De muziek mag uit. Shh. Ja, goejoen alweer. Welkom bij Iepen Up Live. We gaan een hele bijzondere setting van Joen. En zat je hem wel joggen hier in de schil. Iedereen zit in een hele noffelijke bank of stoel. Behalve de meesten die krijgt de let wie in, maar die staan er lekker bij. Deze bank en stoel hebben we te bedanken aan Omrin, estafette, de kringloop. Dus als je denkt, hey, wat zeg ik hier een mooi bankje staan. Ze staan mooi weer bij de Omrin estafette in Lauwert. Omrin, hartelijk bedankt daarvoor. Normaal heb ik hier altijd een praatje van als u geen Fries verstaat... Kijk dan iemand aan die eruit ziet alsof hij wel Fries verstaat. Dan helpt hij u wel even uit te leggen waar het over gaat. Maar vanavond is het eigenlijk niet aan de orde, want de muziek spreekt. Het is Iepen Up Live Goes Classic. En naar ons eigen weten hebben wij de vier zeer grote talenten uit de klassieke muziek hier die vanavond voor ons gaan optreden. Vandaar dat mensen lekker onder u zitten. Ik zou mensen thuis gaan ik lekker onder u zitten. Als je het mooi vindt, kun je de stream delen of vertel familie ervan. Pak liek als de meesten hier een windje erbij en geniet met us. En er zijn artiesten bij. Als je er zat dichtbij zit, normalerwijs ben je heel soort geld kwijt. En voor die bij Iepen Up Live is het vanzelfs vergees. We gaan eerst even beginnen met een quizje. Want u komt hier omdat u blijkbaar van klassieke muziek houdt. Dus we hebben even 3 fragmentjes. En dan mag u de vinger opsteken als u weet wie de componist is en wat het fragment is. Zijn we er klaar voor, Ruben? Fragment nummer 1. Luister goed. Kijk, daar ging al een hand omhoog. Gelijk eigenlijk al bij de eerste inzet. Wat horen we hier?
Het is de 25e symfonie van Mozart. Fout. Wij luisteren verder. Iemand anders een idee? Kijk. Oh, wacht. Ja, daar. Even naar deze mevrouw toe. Wat jerren we hier, hè? Het is net als bij Beethoven. Fout. Oh, wacht. Mevrouw krijgt een herkansing. Ja, hier gaan we. Nog een keer. Het is Prokofjev, geloof ik. The Nightstands. Prokofjev, Romeo en Julia. Goed. We gaan naar fragment nummer 2. Luister goed, wat hoort u? Kijk, daar gaat een hand omhoog, al heel snel. Er waren nog geen 2 tonen geweest. Ja, meneer, wat horen we hier? Ja, erbarme dich, Bach. Ja, heel goed. Ja, geen dag zonder Bach, zou ik zeggen. We gaan naar het laatste fragment. Nou, ik denk dat jullie allemaal wel eens heeft gehoord, maar wat is het nou? Kijk, daar ging al een hand omhoog. Ja, het werd toch niet ingefluisterd, hè? Nee, wat horen we hier? Iets met de 4 jaargetijden. Iets, ja, Vivaldi. En welk jaargetijde? Poeh. Lente? Nee, fout. Welk jaargetijde, mensen? Nee, winter ook niet. Zomer, nou, nee, ook niet. Nou, welke is het dan? De herfst, inderdaad. Goed. Nou, kijk, en dat is namelijk het leuke van klassieke muziek. Een heleboel muziek ken je wel, maar je weet eigenlijk niet precies van wie het is. En je ziet dat soms mensen al bij 2 tonen daarop reageren. En het mooie is eigenlijk dat het wel lijkt of klassieke muziek in het onderbewuste eigenlijk wordt doorgegeven. Je hebt het allemaal wel eens gehoord, ook al weet je niet precies wat het is. En dat is dan misschien wel het mooie en de kracht van muziek. We gaan naar onze eerste gast. Jekaterina, wil je naar voren komen? Applaus alsjeblieft. Zo, kom er even bij. Jekaterina Leventhal. Een hele mooie naam. Het klinkt niet echt als een Friese naam. Nee, ik ben geboren in Tashkent, de hoofdstad van Oezbekistan. Dat is voormalige Sovjet-Unie. En jij bent in Nederland terechtgekomen als asielzoeker. Als 16-jarig meisje, klopt dat? Ja. Toen was je al bezig met muziek. Jij gaat zo meteen voor ons op de harp spelen. Hoeveel harpen zijn er zo in de gemeenschapsruimte in een AZC? Min 100. Ja. Hoe was dat om zo afgesloten te zijn van je muziek? Dat was moeilijk, maar ik luisterde wel veel naar muziek en ik fantaseerde veel over muziek. Dat was heel belangrijk. Ja, maar dat heb ik wel begrepen van klassieke muzikanten. De helft is niet alleen het spelen, maar ook hoe je het stuk mentaal in je omgaat en oefent en hoort en analyseert. Ja, zeker. Dat maakt je uiteindelijk muzikus. Jij hebt een bijzondere voorstelling, die heet De Grens. Die gaat eigenlijk over jouw verblijf in het AZC en hoe dat was. Is het nou kunst of therapie? Kunst. Absoluut kunst. Het is autobiografisch. Het zijn 2 voorstellingen, De Weg en De Grens. De Grens is de tweede, in een reeks van 3. Maar, inderdaad was dat voor mij heel erg therapeutisch om het op te schrijven. Maar uiteindelijk was dat om mezelf te dwingen om eerlijk te zijn naar het publiek. Niet om mijn problemen te verwerken. Jij speelt harp en je zingt opera. Ja. Wellicht ben ik te slecht ingevoerd, maar is dat een logische combinatie? Nee, dat denk ik niet. Ik ben begonnen als harpiste, maar ik droomde leven lang van drama en opera. Mijn vader werkte in opera en ballettheater en dat was voor mij wel een hele logische stap. Fantastisch. We gaan zo naar je luisteren. Kan je vertellen wat we van je gaan meemaken? Wij gaan 2 fragmenten zien uit de voorstelling De Grens. Die gaat dus over zoeken naar nieuwe identiteit als je 16 jaar bent, in een nieuw land aankomt en overal kansen ziet en mogelijkheden daar waar kansen ontnomen worden. Waar je eigenlijk niks en niemand bent. En het zijn 2 scènes over hoe het zo kan gaan als je 16 bent en je zit in een kamp. We zijn heel erg benieuwd. Nog even laatste waarschuwing. Zet uw telefoon op zacht. Want dat klinkt echt niet een ringtoon met deze muziek. Bedankt daarvoor. Een groot applaus voor Jekaterina. Het is februari 1994. Wij lopen met z'n allen naar onze kamer.
doen de lichten aan. Daar zit een man. In onze kamer. Aan onze tafel gebogen, rustend op zijn handen. Hij kijkt ons aan. Hij heeft hier al die tijd gezeten. In het donker. Onze kamerdeur kan niet op slot. Dag, zegt hij. Ik ben Igor. Ik kom jullie helpen. De kinderen moeten eigenlijk naar bed, maar hij wil praten met mijn ouders. Igor komt met een zakelijk voorstel. Jullie krijgen een afwijzing. Dat is overduidelijk. En ik heb net een verblijfsvergunning. Dus, ik heb de oplossing. Ik trouw met Ekaterina. Jullie gaan terug en mogen ons 2 keer per jaar komen bezoeken. Hier, in Nederland. Ik weet dat Katja nog jong is, maar dat geeft niet. Ik leer haar borsch koken en het komt helemaal goed. Dan gaat hij naar huis. Mijn ouders zijn bang dat hij gelijk heeft. Zij overleggen en vragen mij om erover na te denken. Igor is jong. Hij heeft een verblijfsvergunning. En misschien vind ik hem wel leuk. Mijn vader gelooft dat je vroeg moet trouwen, want mensen groeien. En dat kunnen ze maar beter samen doen. Later aan elkaar wennen is veel lastiger. Denk erover na. Een week later mag ik Igor alleen zien. Een uur samen op onze kamer. Deze keer zit hij op mijn bed. Ik pak een stoel en ga naast hem zitten. Ik heb al bedacht dat ik niet met Igor ga trouwen, maar ik wil wel weten wat hij van mij voelt. Hij pakt mijn hand.
intimiteit. Hier heb ik niet op gerekend. Ik heb geen zin in intimiteit. Ik doe mijn wimpers half dicht en speel een rol van onbereikbare, mysterieuze prinses. De hele zomer lang was de libelle aan het zingen en ze zag daarom niet hoe elke dag de winter naderbij kwam snellen. De dagen werden alweer kort, het meeste groen is al verdord. 'S Avonds vond ze na haar liedjes geen bedje meer onder de sprietjes. De dagen vergingen en het werd kil, gebrek en honger waren op tillende libelle. De libelle werd stil. Op een lege maag is het slecht zingen. Ik heb iemand nodig die mij steun zou kunnen geven. Als ik trouw met Igor, zal mijn leven een hele andere wending krijgen. Kindjes krijgen, koken, wassen, strijken, net als mijn moeder. Maar ik heb mijn school nog niet afgemaakt. En ik droom van een eigen kamer. Met een bureautje waaraan ik kan studeren. Nieuwe dingen leren. Vrij zijn. Moeilijkheden overwinnen. Een nieuwe Rus op het kamp. Hij is ongeschoren, heeft een vlassige baard, ongekamde haren van onbepaalde kleur. Hij is onverzorgd, slecht gekleed net als wij, maar dan anders. Wij kunnen niet beter. Hij geeft er niet om, dat zie je meteen. Zijn ogen zijn onrustig, glanzend van levenslust en hoop, nieuwsgierig zoekend. Ik zou niet weten hoe oud hij is. 30? 50? Dit soort mannen hebben geen leeftijd. Dit soort mannen hebben alleen maar ideeën en avonturen. Hij is een regisseur. Hij komt uit Moskou en heeft connecties in de theaterwereld. Overal ter wereld, ook hier in Nederland. Hij gaat hier op het asielzoekerscentrum een toneelstuk maken. Er is overal talent, zegt hij. Ook op de asielzoekerscentra. Bereid een gedicht en een toneeltekst voor. De audities zijn volgende week. Mijn buik, mijn hart, mijn longen, mijn haren, zij dansen van opwinding. Eindelijk, eindelijk. Ik ga ontdekt worden. Mijn Carmen, Aida, Desdemona, Eurydice. Zij zullen de wereld bestormen. Ik kies voor Tatiana, Yevgeny Onegin, Alexander Pushkin. Ik, Tatiana, 16 jaar. Een dromerig meisje uit provincie die Onegin in een brief ten huwelijk vraagt. Tegen alle tradities in. Hij wijst haar af. Ik vertel over de auditie aan mijn ouders, vol trots en verwachting. Jij ontdekt als actrice. Hier op het asielzoekerscentrum. Ik loop naar de wc, poets mijn tanden extra lang en oefen voor de spiegels. Al mijn blikken, al mijn poses. Stel je voor dat ze gelijk hebben, dat hij mij in de maling neemt.
Van alle mannen hier is hij de enige die niet zijn best doet voor mij. Het kan niet waar zijn dat hij mij iets aan het voorliggen is. Daar heeft hij geen enkele belang bij. En bovendien, waarom zou ik niet ontdekt kunnen worden? Mijn ouders zijn zo ver van iedere vorm van hoop, verandering, toekomstdromen. Ik word Tatjana. Рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя, единым ссором, надежды сердца жени, и сон тяжелый перерви, увы, заслуженным. Een week later sta ik op de afgesproken plek, trillend van de zenuw voor de auditie. Er wordt niet open gedaan. Ik sta daar een half uur. Of was het een 1,5 uur? Als enige. Hij is natuurlijk overgeplaatst naar een ander centrum. Zo gaat dat met dit soort mannen. Wauw. Prachtig. Prachtig. Ja, en als we nou benieuwd zijn hoe het verder gaat, waar kunnen we deze voorstelling nog zien? De grensende weg, spelen nog overal in Nederland. En u bent welkom om te kijken op leks.nu, leks.nu. En dan kunt u de lijsten zien van beide voorstellingen. Fantastisch. Nou, ik had kippenvel, ik denk u ook. Nog een groot applaus voor onze Jekaterina. En bij Iepen Up Live hebben we ook een warm hart voor poëzie. Omdat dat net als muziek eigenlijk iets is wat je moet horen. Dus ik wil graag aankondigen onze dichter van vanavond, Ottelien Belser. Applaus. Remise. Terwijl we wachten in te koude kleren, draaien we flessen open tot warmte komt. Onze longen verbrand in afroeping. Niets aan de hand, want wij drinken er nog wel een. Terwijl mijn handen zich vastklampen aan alles wat nu nog van mij is, wacht jij tot het filter ben gekomen. De kurk is eraf. Je zei wat je zeggen wilde en ging alleen nog maar naar huis. Terwijl ik mij verschuilde achter jouw gordijnen, zei je niets. Ik blies de laatste rook uit en liep achter jou aan. De zwaarden begraven, pionnen paraat. In de remise kijken wij elkaar aan. En weten we dat het komen gaat. Ottelien, dankjewel. Applaus. En Ottelien zien we zo nog een keer weer terug. Dan nu wil ik graag naar voren hebben Ishar Elias. Een applaus alstublieft even. Daar komt hij. En Ishar hebben we niet alleen gevraagd omdat hij een fantastisch muzikant is. Maar ook Ishar omdat het oeuvre voor de gitaar in de klassieke muziek misschien niet zo groot is als dat is voor andere instrumenten. Dat klopt, hè? Aan de ene kant wel, aan de andere kant niet. Want de gitaar is eigenlijk in alle stijlen wel vertegenwoordigd. Dus als je die bij elkaar neemt, dan wint de gitaar het zelfs van de piano, denk ik. Oh, kijk eens aan. Nou, hier, dat is alweer 1-0 voor de gitaar. Jij speelt heel veel op oude gitaren, oude instrumenten. Waarom heb je daar de voorliefde voor? Nou, wat ik zo bijzonder vind aan die instrumenten, ik heb er dus eentje meegenomen, is dat het eigenlijk heel erg lijkt op singer-songwriter muziek zelfs. Dus er zitten heel veel eeuwen tussen en vaak klinkt het als nieuw.
Ja, dus wat zeg maar nu jonge mannen met een beetje lang haar doen terwijl ze turen in de wildernis, dat is eigenlijk hetzelfde als wat een paar honderd jaar geleden gebeurde. Er is niks veranderd wat dat betreft. Wat heb je hier voor bijzonder instrument bij je? Dit is een kopie van een gitaar uit 1622. En ja, hij is wat kleiner zoals je ziet. Hij heeft dubbele snaren. Klinkt wat lichter. Er werden heel veel akkoordjes gespeeld. Heel veel dansen werden erop begeleid en liedjes en zo. En een van de stukken het stuk wat ik hierop ga spelen is van Francesco Corbetta. En die werkte voor Lodewijk XIV aan het Hof. Kijk eens aan, daar zal menig feestje zijn gevierd, als we de films mogen geloven. En dan speciaal soort films. Maar voordat we meer horen over wat je gaat spelen, jij speelt werkelijk over de hele wereld. Wat is nou het beste land voor mensen die klassieke gitaarmuziek spelen? Om te spelen? Of om te spelen, of waar het meeste publiek voor is? Nou, wat ik interessant vind, is dat in het Verre Oosten heel veel mensen wel geïnteresseerd zijn in snaarinstrumenten. Dus de gitaar in het bijzonder is dan heel geliefd. Dat valt op, ja. Want wat is het, waar ben je recent nog geweest in het Verre Oosten? In Taiwan bijvoorbeeld, in Korea, Zuid-Korea. En daar heb ik met orkest gespeeld. Ja, dat was geweldig. Die zijn heel erg geïnteresseerd in de oude westerse gitaarmuziek. Die vinden dat heel interessant. Dus ja, en het niveau daar is eigenlijk heel erg hoog van de muzici ook. Dus dat viel me echt op. Wat ga je voor ons spelen? Nou, zoals ik al zei, een stukje van Francesco Corbetta. En daarna op de Spaanse gitaar die de meeste mensen wel kennen. Een stuk van een Spaanse componist Francisco Targa. Capriccio Árabe heet het. En een etude nummer 11 van Heitor Villa-Lobos uit Brazilië. Fantastisch, ik ben heel benieuwd. Een applaus voor Ishar Elias.
Isha, bedankt. Ja, ik durf bijna niet een stevige hand te geven. Oh, gelukkig maar. Oké, fantastisch. Mensen, heeft u ook zo genoten? Prachtig, geweldig. Nog 1 keer een applaus voor Isha. Ja. Toen we dit programma aan het samenstellen waren, is ongeveer het eerste waar je uitkomt, dat is misschien ook ons gebrek hoor, maar is bij pianomuziek. Klassieke muziek, piano, dan rijden we hier een vleugel naar binnen, dat is wel een heel gedoe. En dan klaar. Maar we vonden dat zo'n massief ding en zo aanwezig dat het misschien de rest wat zou ondersneeuwen. En in plaats van hebben we iets anders gedaan. Wie weet wie Herzele is? Wie heeft die naam wel eens gehoord? Herzele. Kijk eens aan. Gaan we het even checken of u het ook echt weet. Wie is Herzele? Ja, Kamagurka. Klopt. Kamagurka en Herzele is een Belgisch cabaretduo. Ze maken ook een strip samen, Cowboy Henk. Kent u misschien ook. Herzele is de kale van het stel. We zijn even bij hem langs geweest in Oostende in België, want behalve cabaretier en striptekenaar is ook Herzele pianostemmer, maar ook verzamelaar van vleugels. Dus we hebben het niet over 1, maar over tientallen. En zijn theorie is dat de vleugel een van de weinige dingen waarin dingen op de wereld die niet meer wordt geïnnoveerd. Er wordt niks meer aan veranderd. De toetsen, de snaren, de bouw, de hamers, alles staat vast. Daar verandert gewoon helemaal niks meer aan. Hij zegt dat is heel erg gek. Dat we iets hebben in de wereld en het is dan een muziekinstrument wat uitontwikkeld is. Terwijl altijd alles wordt veranderd. We hebben onze mensen op pad gestuurd. We gaan even naar een filmpje kijken. Een bezoek aan Herzele en zijn bijzondere vleugelverzameling. Heerlijk, de valse piano. Goedenavond, dames en heren. Mijn naam is Herzele. Ik ben eigenlijk een humorist en striptekenaar. Ik maak Cowboy Henk. Dit is de Cowboy Henk piano. Cowboy Henk speelt piano. Heel vals, op een West-Vlaamse piano van Roeselare. Sinds een jaar of 20 verzamel ik ook piano's. Ik heb eigenlijk een heel mooie collectie, ongeveer 250 vroege piano's. En deze is ongeveer van 1826. Van deze bouwer bestaan uit de jaren 1820 maar 2 piano's. Deze mechaniek heeft ervoor gezorgd dat componisten zoals Franz Liszt heel razendsnel konden gaan spelen. Ik heb hierboven nog een paar leuke piano's dat we misschien snel even kunnen bekijken. Uniek exemplaar, enig exemplaar ter wereld. Hij is totaal niet op spanning gebracht. Hè? Deze piano, we horen hier nu een niet gestemde piano. Er zit geen spanning op het instrument. Hè? Die draagt een handtekening van Franz Liszt, deze. Ja. 1863. Beste empfehlenswerte instrumenten, schrijft hij erbij. En dit is bijvoorbeeld een Belgische piano van 1826. Ja, allemaal mooi. Kijk. Oké. Dat is een Pleyel, uiterst zeldzaam. 3795, het serienummer. Dat is heel belangrijk. Rechtopstaande piano, hij is Engels. 1811. Een van de oudste rechtopstaande piano's ter wereld. Hier is mijn atelier, hier maak ik mijn strips. Wat hebben we hier? Ja, dat is wel leuk, dat ook. Het is de beste strip ter wereld. Het is gewoon fantastisch. Zonder enige concurrentie. Wij zijn gewoon echt fantastisch. Het is een heerlijke strip. Cowboy Henk is de laatste striphout. I love it. Fantastisch. Kijk, hij klinkt door. Dat is de demper die kapot is. Een moeilijk iets voor de mensen om mee te leven. We zitten hier met een object dat eigenlijk niet kan verbeteren. Dus als ik nu bijvoorbeeld zelf een piano zou ontwerpen, dan zou ik een beetje voor de gimmick een ronde piano maken. Ja, een piano die je kunt rollen, omdat piano's zijn heel zwaar. En ik zou wat minder noten doen. Ik vind eigenlijk de moderne piano met zijn 88 noten een beetje te veel. Ja, Beethoven is wel dit hier, Schubert is dit. En misschien dit. En dit vind ik genoeg voor een moderne piano. Ik denk dat de piano in essentie leidt tot jazzmuziek. Dat eigenlijk de ultieme vorm van het pianospelen is. De klassieke muziek heeft het allemaal voorbereid, maar je merkt ook dat in de geschiedenis van de klassieke muziek het dissonante in de 20e eeuw enorm naar voren komt. En daar is de piano een perfect instrument voor. Seconden. En toch geeft het iets. Het is heel mooi. Dit is ook heel vals. De 2 kleine tertsen op elkaar ook. Dit is dat dan, ja. Ik
dacht op een bepaald moment, ik was toen 18 jaar oud, 17 jaar oud, ik heb een beroep nodig, een dom beroep. Timmerman, loodgieter, whatever. Iets heel simpels. Niet te ingewikkeld, want ik ben een hele slechte student. En toen, ik was eigenlijk platonisch verliefd op een meisje en dat meisje had een blad thuis en dat heette de Strat van Stradivarius. Een blad over vioolbouw. En daar stond een kleine advertentie in op de laatste pagina's. Word pianostemmer in Wales. Nieuwe school in Wales. En toen hebben we ons ingeschreven voor die school in Wales. En eigenlijk ging ik met het idee om vioolbouwer te worden. Maar toen ik daar kwam voor het interview, zei de man van de school... Ja, helaas is de klas al vol voor vioolbouw. 4 leerlingen, we hebben genoeg. Maar misschien wilt u wel pianostemmer worden, want we hebben nog maar 1 leerling. Welkom in het overige gedeelte van mijn pianocollectie. Wat ook wel heel mooi is, om er, misschien zou u dat dan ook kunnen doen, is om erop te lopen. Hè? Ja, dan moet je natuurlijk wel een beetje weten waar je stapt. Dan heb je wel een mooi zicht natuurlijk. Hè? Ik sta hier nu op een heel belangrijke pleyel. Ongeveer 200 piano's. Dit is heel interessant, kijk eens naar deze hier. Rechtopstaande piano. Konrad Vits, Gent. Belangrijk exemplaar van Gentse pianobouw. Dit is dus een heel vroeg exemplaar van kruisnarigheid. Deze piano was ooit in het bezit van koningin Elisabeth. Wordt normaal platgelegd en dan kun je met de voeten spelen en met de handen. Allemaal belangrijke topstukken staan hier, te wachten op restauratie eigenlijk. Hè. Kijk, een piano met een spiegel. Dat is dan hier. Piano met een spiegel. Ja, dat was het filmpje met Herzelen. Hij heeft ook een muziekwinkel. En als je naartoe gaat en zegt, mag ik uw pianoverzameling even zien? Dan doet hij precies hetzelfde. Dus als je in Oostende bent. Ondertussen, hier Niek Baar. Applausje. Niek, daar zit ongeveer een hele rij familie, klopt dat? Ja, goed hè? Ja, 4. 4. Dus Niek Baar heeft Fries bloed. Even checken. Nee, toch niet. Nee, andere tak. Niek, ik ga even iets voorlezen hoor. Want cum laude Conservatorium Den Haag. De hoogst mogelijke score in Berlijn. En het Oscar Bakconcours gewonnen. Klopt dat? Klopt. Ja. Heb ik dan alle prijzen en prestaties al opgenoemd? Nee, maar... Ja, ik denk dan een beetje van wauw. We hoorden van Jitsak dat hij over de hele wereld speelt. Voor jou is dat ook zo, hè? Hoe ziet een jaar voor jou eruit? Waar ben je dan allemaal? Nou, nu eigenlijk heel veel Nederland. Ik speel bijna elk weekend hier. Ik reis wel, maar dat is meer omdat ik hier niet woon. En daarnaast meestal 1 keer per jaar naar China. En dan gewoon veel in Europa. Als je zoveel prijzen wint en onderscheidingen krijgt, dan ben je dus gewoon heel erg goed. Je bent een hele goede muzikant. Heb je zelf het gevoel dat je echt geboren bent voor de viool? Nou, nee. Ik vind niet dat ik de beste violist ter wereld ben. Maar ik ben wel iemand die al heel lang dit wilde doen. En de liefde voor de viool die ik had toen ik jong was, die is eigenlijk nooit weggegaan. Die heb ik nog steeds net zo sterk als toen ik 8 was en ik begon. Omschrijf die liefdes. Ja, ik vind gewoon de klank van de viool altijd heel mooi. Ik kan er altijd naar luisteren. En daarnaast heeft het instrument zelf iets wat ik gewoon, zeg maar, los van de klank. Het zijn altijd oude instrumenten en het idee dat ze al zo lang meegaan. Deze die ik zelf bespeel is uit 1729. Kost die? Best veel geld. Hoeveel nullen? 5? 6 nullen. 6 nullen, mensen hier. Kijk. Ik doe gelijk een stapje naar achter. Ik ben echt een kluns als het heel spannend wordt. Wat ambieer je dan nog? Want ik kan me ook voorstellen, je zegt ja, die prijzen en die concours en zo. Je hebt natuurlijk ook een artistieke ambitie. Wat is jouw artistieke ambitie nog?
Eigenlijk is het gewoon elke keer als ik speel, wil ik zo goed mogelijk spelen. Het is zoals als ik vanavond hier speel, wil ik op mijn best spelen. En als ik vrijdagavond in Vredenburg speel, waar misschien veel meer mensen zitten, wil ik gewoon op mijn best weer spelen. Maar het is altijd, zeg maar, net zo goed. Ik wil altijd net zo goed kunnen spelen. En het is niet eens zo dat ik in een bepaalde plek heel graag wil spelen, maar ik ben eigenlijk zelf gelukkig wanneer ik blij ben met hoe het ging die avond. En dat, ja, of het nou hier is of in het concertgebouw, dat is eigenlijk altijd dezelfde. Het idee in mijn hoofd dat het gewoon goed moet zijn, dat is altijd hetzelfde. Dus eigenlijk zou je kunnen zeggen dat als jij speelt, telt plek, tijd, alles telt niet meer. Het is gewoon jij, het instrument en de muziek. Ja. Dat gaan we meemaken. Wat ga je voor ons spelen? Ik speel iets van Bieber, niet Justin Bieber. Het is een componist, Heinrich Ignaz van Bieber. Nog eerder dan Bach. Maar eigenlijk wat een gitaarcollega net al zei, en zijn eerste stuk wat hij ook speelde, daar hoor je dat ook heel erg, dat het in een zekere zin is het bijna nieuwer dan heel veel romantische en klassieke muziek. Er is een schema, soort van, je hebt 4 noten, die hoor je vooral in dit stuk het hele stuk lang, diezelfde 4 noten. Maar daar zijn dan allerlei variaties op gemaakt. En dat heeft dus iets heel meditatiefs, maar ook iets wat je dus in muziek van nu en minimal music en popmuziek veel meer hoort dan muziek van 100 jaar geleden. En nog iets meer, of is dat het? Dat is het. Fantastisch. Ik ben heel benieuwd. Nou, soms bestaat het uit meerdere dingen. Ik zeg niks meer. Dames en heren, een heel groot applaus. En u kunt nog zeggen dat u hem hier heeft gezien. Nick Baar.
Wauw. Niek. Geweldig. Dankjewel. Ja, dames en heren. En als je dan Niek in China zou moeten zien, of in Amerika, of Berlijn, of Wenen, waar die speelt. Je zit op deze afstand, heb je zeker een paar €100 betaald. En vanavond was het gratis. Dus die is in de pocket. Voordat we onder onze laatste muzikant gaan, wil ik heel graag nog een keer luisteren naar het werk van Ottelien. Dus geef haar nog een applaus. Onze poëet van vanavond, Ottelien, die heel leuk vertelde dat ze eigenlijk opgegroeid is tussen de klassieke muziek. Vandaar ook dat we haar hebben uitgenodigd. Ottelien, take it away. Stil. 'S'avonds als het donker wordt, komen de woorden pas. Was het weer zo'n dag? Ons beklag doen tegen vreemden die zich in dure auto's om ons heen manoeuvreren. Toet, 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 weer zo'n dag. Lachen we om vrouwen met veren als pauwen, zo trotseren ze de straten. Ze laten ons maar met hun hoofden hoog en hun kragen laag. Omringd door diepe mannenstemmen. Die mannen die perfect gemanicuurde nagels 's avonds diep in hun ruggen laten klemmen. Beklemd en soms wat zwaarmoedig gestemd. Bedenken we het ons nog? Hoe we vroeger de videobanden terugspoelden tot het moment dat het beter was? Bekrassen we onze levens uit verveling? Luisteren we naar de bevelende stem van het navigatiesysteem? Waar rijden we? Waar rijden we als we niet weten waarheen? Waarom dan? Ik wil linksaf, want dan sta ik stil. Die mannen in pakken die zo kordaat telefoneren, beweren dat ze vrij zijn. Tussen klamme dijen op vrijdag, de dag waarop het mag. Tussen het ovuleren door, weten zij wat ze willen. Ik hoopte ooit dat een van hen misschien mijn honger eens zou stillen. Smaken verschillen, maar verlangen we niet allemaal naar dat ene stukje grilligheid? Verspilde ik de tijd? Ik wil terug. Terug naar het kleiner zijn. Met mijn handen op de toetsen hoopte ik dat ik de werkelijkheid weg kon poetsen. Boetseer ik het weer fijn. Verdwijn ik in de noten en hoop ik dat ik weer groter word. Dat ik eindelijk weet wat ik wil. Voor mijn raam staat een vrouw heel eventjes stil. Ze luistert naar de tonen die zich verkennend vormen tot saties knotiennes. En terwijl haar oren eraan wennen, zegt ze het. Wat mooi. Hardop. Ze wacht nog heel even voor ze haar wandeling voortzet. En in een passief duet luisteren wij met opzet extra hard naar de stilte die tussen de noten door werd doorgezet. Ottelien, dankjewel. Ze heeft nog geen bundel uit, maar wat mij betreft hoog tijd. Dankjewel, Ottelien. Nu zou ik graag Oleg naar voren willen vragen. Oleg Lysenko. Wie al eerder bij ons is geweest, bijvoorbeeld in februari, toen we een uitzending maakten over Trump en vonden dat er ook natuurlijk een Russisch element in moest zitten, hebben we Oleg gevraagd. En toen, tussen alle joligheid door, speelde Oleg de zaal muisstil. Jij was erbij, hè? Oleg, jij speelt accordeon. Ja, accordeon, Russisch knopaccordeon of klassiek knopaccordeon. En je hebt het al een beetje verraden, maar je naam zegt ook al. Jij bent oorspronkelijk kom je uit Rusland, je bent een Rus. Oekraïens. Een Oekraïner. Oh shit. Oh. Nou ja, wil je nu nog wel spelen? Jawel. Nu ik die fout heb gemaakt. Jij hebt mij gevraagd om even te introduceren wat je gaat spelen. Het is een stuk van Victor Vlasov. Vertaald heet het De 5 gezichten op het land van de Gulag-archipel. Het is gebaseerd op het boek De Gulag-archipel van Solzhenitsyn. Bestaat uit 5 passages. Je gaat 2 passages spelen. De eerste is het gevangenkamp.
En als we goed opletten, kunnen we horen de ijzige kou van Siberië, de isolatie, de angst. Dat zeg je? Sirene in Noord-Siberië. Wind. Dus let maar op, u krijgt het straks echt gewoon koud van. En u speelt het 5e stuk, want dit speelde tijdens dat Stalin regeerde. Dat zijn de jaren 40 en 50 in Rusland. En met Stalins dood kwam er wel geen democratie, maar een hele vervelende tijd was wel ten einde. Dat gaan we ook terug horen, dus de 1e en 5e. En daarna speel je iets heel anders, waar je echt de virtuositeit laat zien. En dat is een Hongaarse dans. Van welke componist? Vittorio Monti, dat is geschreven voor viool Hongaars dans. En dat heb jij zelf, ben je daar interpretatie, ben je dat gaan maken. Dat speel je niet alleen hier, maar er wordt ook nog ergens anders voor gebruikt. Je hebt een link met Armando, toch? Nee, jawel, ik heb recent een project gemaakt met, 2 jaar geleden met bijna 3 met Armando. En daar ga je viool spelen, in Tata Miranda gespeeld. En hij was altijd heel blij als ik Zigeuner Hongaars dans speel. Dus dat is vandaar. En 25 oktober is première van Armando en de Mythe bij AI Film Museum in Amsterdam. Dus volgende donderdag. Dat is een documentaire. Documentaire film, daar heb ik ook muziek geschreven. En jullie zijn hartelijk welkom. Allemaal naar AI volgende week in Amsterdam. Waarom ook niet? En het mooiste is, u zult, en dat is het mooie, daarom hebben we Oleg weer gevraagd. Je hoort zoveel uit die accordeon. Dus we horen het kamp, we horen de kou, we horen de bevrijding in een Hongaarse dans. Komt er uit dit instrument een hele zigeunerband. Een warm applaus voor onze Oleg. Volgens mij een balans, hè?
Blijf even lekker zitten, want ik zou graag de andere muzikanten nog 1 keer naar voren hebben. Voor een applaus. En dan mag u best gewoon gaan staan. Jekaterina, Niek en Yitzhak en Oleg. Applaus voor hen. Kom naar voren. Kijk eens, daar hebben we Niek. Dankjewel, Niek. Dankjewel, Jekaterina. Dankjewel, Yitzhak. Geweldig. Het applaus is voor jullie. Dan schiet me zomaar wat te binnen. Hè? Want een heleboel muzikanten, als je die bij elkaar zet, dan kunnen ze heel goed improviseren. Zouden jullie dat ook zomaar kunnen? Beetje lastig, denk ik. Of niet? Kunnen we dat proberen? Nog even dat jullie met z'n allen tegelijk iets improviseren. Vinden we dat leuk? Is dat goed? Niek vindt het goed? Vind jij het goed, Jekaterina? Ik zou het niet weten. Ik zie het wel. Ja, vind je het goed? Nou, pak de instrumenten, dan doen we het. Het staat niet in het script, maar het schoot me in 1 keer te binnen. En volgens mij willen we dat allemaal wel, of niet? Een kort stukje. Geweldig. Nou, die krijgen we er zomaar even bij. En dat is natuurlijk uniek, deze combinatie. Ze pakken even de instrumenten. Daar kan ik mooi nog even Omrin bedanken. Want u zit natuurlijk op banken van de kringloopwinkel. Ja, u gelooft het niet, maar deze banken zijn dus allemaal voor een prikkie te koop. En deze stoelen ook. Dus als u lekker zit of heeft gezeten, morgen allemaal even naar Omrin Estafette. Bedankt Omrin Estafette dat we deze mochten gebruiken. Dan zijn ze gewoon weer te koop. Nou mensen, dit wordt wel heel bijzonder, want dit hadden we echt niet afgesproken. Geweldig. Wellicht moeten jullie kort wat overleggen. De geluidsman schrikt zich ook een hoedje. Sorry Ruben. Nou, deze combinatie van muzikanten bij elkaar. Even overleggen en stemmen en intunen. Ik ben heel benieuwd. Kan ik u zometeen alvast vertellen dat wij er volgende week natuurlijk weer zijn. En dan is hier de journalist van de Telegraaf Wiert Duk. Heel iets anders. En hij gaat het hebben over zijn visie op de staat van Nederland. Dus ben je als iemand die zegt Wiert Duk vind ik geweldig of ik heb een hekel aan hem. 2 redenen om te komen. Want hij staat zeer open voor vragen, gesprek en debat. En dat is toch het beste en dat is waar we bij Iben de Blijf voor staan. Het vrije woord gaat voor alles en daar moeten we het met elkaar over hebben. En het liefst in persoon en niet op sociale media, et cetera. Hoe ver zijn jullie? Zijn jullie zover? Geen idee wat er gaat komen, weten ze zelf ook nog niet. Daar gaan ze, dames. Een groot applaus voor onze muzikanten. Applaus.
Fantastisch. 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 Geweldig bedankt. Geweldig bedankt. Geweldig bedankt. Geweldig bedankt. Het applaus is voor jullie. Onze muzikanten van vanavond. Hartelijk bedankt. Zo voor het blok gezet aan dit. Een combinatie die je waarschijnlijk niet vaak meer ziet. Fantastisch. Dames en heren, u ook bedankt. Jim en Alia bedankt. Maar blijf nog gezellig hangen. Haal een drankje bij de bar. Praat nog even met muzikanten. Nu heeft u de kans. Fijn dat u er ook was en zo aandachtig luisterde. Tot volgende week.